Oké, doei. Pip doet met de kop. Goed, schatje, pak hem. Pak hem met de pootje. Goed zo, Pip. Ja, goed zo, Pip. Pip, je wordt steeds een beetje agressiever. Je hebt er al 15 vermoord, Pip. Wat goed. Goedemorgen en leuk dat je kijkt naar een nieuwe vlog. Ik ben Jill, het is vandaag maandag en ik heb me helemaal aangekleed. Tasje van Michael Kors, jasje van Lovies, shirtje van The Only, rokje van Lovies en mijn Dr. Martens. En ik ben onderweg naar de auto, want ik ga heel snel boodschappen doen. Over een uurtje komt Fabienne namelijk, dat is een oud klasgenootje van mij. Het heeft ook een collegaatje inmiddels, want ze is ook al een tijdje bezig met haar eigen YouTube kanaal. Vanavond, maar niet alleen vanavond, maar ook morgenavond en die avond daarna blijft Mariette slapen. Die moet namelijk werken hier in Wijchen. Dus die werkt de hele week hier in de buurt. En die blijft dan bij mij slapen omdat ze anders telkens een uur moet rijden. Dus ja, dan moet ik ook even rekening houden met boodschappen. Dus die ga ik nu maar even halen. Gelukkig weet ik wel een beetje wat Mariette wel niet lekker vindt. Dus dat gaan we maar gewoon halen dan. Oh, die stoel. Hoppatee. Zo'n Tom die ligt gewoon in die stoel. Maar goed, ik heb vannacht echt... Ik was super moe. Ik denk dat ik rond 11 uur al lag te slapen. En ik denk dat Pip me ook wel 7 of 8 keer heeft wakker gemaakt vannacht. Dat is echt niet normaal. Ik heb uiteindelijk nog best oké geslapen. Er zit iets in mijn oog. Give me light. Ik kan het niet zien. Nou ja, goed. Ik ga boodschappen doen. Boodschappen zijn binnen. Het is echt een super zware tas. Ik vraag mezelf even af hoe ik dit allemaal mee naar boven ga nemen. Maar goed, waarom is mijn raam ook zo vies? Oh, ik moet echt weer met mijn auto door de wasbeer. Ik wil binnenkort heel even een trucje proberen voor die vochtpop op mijn voorruit. Iets met cola of zo, dat schijnt een wondermiddel te zijn. In ieder geval, Tom die had gisteren opgezocht naar oma's trucjes. En dat stond er in ieder geval bij, dus dat wil ik zeker een keertje gaan proberen. Maar ik kan het nu niet, zeg maar, als ik thuis ben, gewoon doen. Want dan ligt de hele parkeergarage onder cola. Dat vind ik een beetje asociaal. Dus ik moet dat een keertje doen, bijvoorbeeld als ik bij Wessie en Klein ben of zo. Dan kan ik het buiten doen, dan regent het wel weg. Ik ben heel erg benieuwd of dat werkt. En dan daarna meteen door de wasbeer. En dan hopen dat mijn raam nog fix kan worden. Want anders ben ik inderdaad bang dat Carlijn nog gelijk gaat krijgen. Met het feit dat ik een nieuwe raam erin moet laten zetten dan. Zo, nou ik ben inmiddels weer thuis. En ik heb deze weer een keertje gehaald. Dit is de Hero Fruit Today. Deze dronk vroeger altijd, maar mijn moeder vond het veel te duur. Volgens mij klopt hier ook helemaal geen reet van hoor. Is dit helemaal niet zo gezond als dat het eruit ziet. Maar het is wel heel lekker. Multi fruitsap met echte stukjes fruit. Mariette vindt het dus echt super nasty als er stukjes bij komen kijken. Haar zou je ook nooit blij kunnen maken met een smoothie. Het is 2:15. Over een kwartiertje is Fabienne hier. Ik hou dus helemaal niet van mango. Maar als mango ergens in verwerkt zit, zoals hier, dan vind ik het dus oprecht best wel lekker. Maar goed, ik ga dus nog heel even chillen. Editor moet ik wel even kijken wanneer ik dat doe. Anders doe ik het morgen even. Maar ja, boodschappen zijn weer binnen. Hoi, Fabienne is er. Oh, mijn ISO staat nog steeds veel te hoog. Joh. Dat is allemaal helemaal niet nodig. En ik heb net thee gezet met een nieuwe Dos Gusto ding. Maar dit is wel echt een beetje een Haags bakkie. Maar ja, het zal wel goed zijn. Het is die Marokkaanse thee. En... ik heb dit alvast een beetje gezellig gemaakt. Nou, Fabienne is er. We zijn een beetje aan het kletsen. Pip die is met een nieuw speeltje aan het spelen die ze gisteren van mij heeft gehad. Heb ik die gisteren laten zien? Volgens mij niet. Pip heeft een sok gekregen. Leuk, hè? En, oh ja, ook meteen voor iedereen die zich gaat afvragen of mijn iPad beschadiging heeft gekregen door het filmpje wat jullie vanochtend hebben gezien. Nee, 0,0. Ik kan niet zeggen dat... Ik kan je geen garantie geven dat als je het gaat testen bij je hond... Of bij kat, of bij weet ik veel welk dier. Of je wel of geen schade krijgt op je iPad. Ik ben er niet aansprakelijk voor. Maar ik heb er in ieder geval geen schade van gekregen. En het is niet alsof ik dat nu de hele dag door met Pip aan het spelen ben.
Maar hij is alleen een beetje smerig geworden door het snuiten van Pip op het scherm en het slaan met het pootje, maar verder geen schade. Het is inmiddels alweer 4:15. Mariette is al tot 5:30 ongeveer moeten werken. Volgens mij gaan we bloemkool eten vanavond. Ik had haar keuze gesteld of die visspul, visquiche. Ken je dat? Quiche, nee. Viscuisine. Die! Viscuisine. Ken je dat? Nee. Nee, dan heet het ook geen viscuisine. Oh. Waarom doe je nou zo? Je doet net alsof je dit weet en dan weet je het helemaal niet. Ik doe alsof ik het weet. Ja. Oh ja, kijk trouwens ook wat ik heb gehaald. Dit is super leuk. Het is gewoon 2 stuks fruit van alles. En bananen en mandarijnen en limoen. En gedroogde appeltjes. En ik heb hier een geurkaars aan en die ruikt naar granaatappel. En die is super lekker, ook weer van Bridgewater. Maar goed, die visding. Dat is dit. Cuisine, wel waar. Het heet vis. Cuisine. Dat is toch keuken of zoiets? Nee, doe maar niet zo. Oh. Maar in ieder geval, dit is super lekker. Dus dat kunnen we eten met zoete aardappelfrietjes. Of my fave. Bloemkool. Dag lieve Jill, ik maak en verkoop zelf highlighters. Deze zijn vegan en niet getest op dieren. Omdat ik in de video van Marsha hoorde dat je zeker wel van een goede highlighter houdt, leek me het leuk om je highlighters op te sturen. Hierbij heb je Quist, Pink Cloud en Ilsa Blanca. Mijn shop kun je vinden op Etsy onder naam Lore Highlight. Dus ik heb 3 highlights gekregen. Echt super leuk. Zit ook echt in zo'n heel schattig tasje. Ik ga hem binnenkort een keertje opdoen in een video. En laat ik jullie even zien wat het resultaat is. Deze is een heel klein beetje geknoeid. Ik denk vanwege het verzenden. Deze 2 zijn heel mooi. Echt super leuk. Dankjewel. Zo, Fabienne gaat weer naar huis. En Mariette zal zometeen wel komen. Deze rolgordijnen, echt, ze zijn best wel chill. Als in, omdat ze kortloos zijn. Maar soms wilde ik hem gewoon niet pakken. Oeh, zo. Nou, ik kleed bijna. Hoppatee. Zo. Je hebt echt, Fabienne heeft zo'n lekkere jas. Die is hier van binnen ook helemaal zacht. Het is zo lekker warm. En zelfs dit is zacht. Je gelooft het niet, maar het lijkt net leer, maar hij is super zacht. Ja. Waar was hij ook weer van? Warehouse. Ah. Volgens mij uit Engeland komt het. Super, super vet. Nou, was gezellig. Doei doei. Mariette is er over 10 minuutjes, dus die ga ik nu maar eventjes ophalen. Met koffer en al. Mar is er. Ik pas er niet meer op. Je past er niet. Ja. Rijden! Het vleesje is al lekker aan het bakken. De aardappeltjes aan het koken. En de bloemkool. Want het is weer tijd van het favoriete moment van de dag. Eten koken! Ik ga bloemkool maken met groentesaus. De allerlekkerste van honing. En gezeis en aardappeltjes. En dat ben ik nu aan het doen. Mariette is op de wc. We hebben net een video gekeken. En kom maar op. En het eten is klaar. My fave! Dus wij gaan het lekker opeten. Oké, de tijd is eindelijk aangebroken dat ik, maar ook Mariette, in de virtual reality, in de VR-wereld gaan.
Zo niet de hele boel afbranden, daar staan we elkaar aan. Miwam. Ja? Ik ben er. Ik mag. Huh? Ik mag. Ik wil ook in die wereld. Ja, je hebt ook echt handen. Ik ben, zeg je? Je hebt ook echt handen. Ja. Dingen. Ja, je moet dingen aanraken. Ja, kijk, dan heb ik handen in het spel. Kijk maar. Oké, okay, we gaan het meemaken. Nee. Je moet nog niet naar play kijken. Want als je ergens naartoe kijkt, dan speelt hij al af. Ja? Oh. Ja, dat doe maar op. Je goed strak? Is hij al eens zwart? Ja. Kijk eens naar beneden. Kijk eens naar boven. Oké, okay, zie je, hij valt niet af. Als je naar beneden kijkt, zie je, je hebt het gevoel dat hij afvalt, maar hij valt niet af. Ja? Oké. Okay. Doe hem iets strakker, zodat hij een beetje bungelt. Wow, de zon komt op! Staat hij niet te hard? Wow, nee. Wow! Ja, je moet die, het is de bedoeling dat je die lift inloopt. Ja, maar dat kan toch niet, dat is de muur. Nee, nog lang niet. Nee, jongen. Waar is je? Waar heeft ze nou godverdomme scheef gelaten? Sati, is staat de muur, Sati! Woe! Woe! Ik ga naar beneden! Oké, doei. Pip is een beetje boos en je vraagt je af waarom is Pip zo boos? Nou, omdat hier een hond op het beeld staat. Je zou denken als het beweegt en zo, ja dat is nog een beetje logisch, maar Pip maakt het niet uit. Wat doet die hond hier in mijn huis? Het is altijd een droevig moment als je Yankee Candle uit is. Dit is wel echt super, super lekkere geur, maar hij is helaas op. En dat terwijl er nog best wel laag onder zit, maar ik krijg hem dus niet meer aangestoken. Dus nu ga ik een andere pakken. Maar alles heb ik al een keer aangestoken. Deze is ook echt bijna op. Dus die ga ik dan nu maar opbranden. Deze is ook heel lekker. Maar ook bijna op. Mariette is nog wel even die game aan het spelen. Die is aan het koken in die game. En ik ga gewoon lekker op de laptop. Ik moet eigenlijk nog editen, maar dat zoek ik nu echt niet. Dus dat doe ik morgen even. Het is 12 uur en Mariette die ligt al in bed. En ik heb ook mijn gezichtje schoongemaakt en ik ga ook lekker slapen. We hebben nog dat spel gedaan van Milan, maar mijn batterij die was leeg en ik zat zo in die wereld. Maar als het goed is, heeft Mariette nog wel wat dingetjes kunnen filmen. Het was echt super vet. Het is wel echt een hele rare beleving, want je hebt echt het idee dat je niet hier bent. En het doet ook iets raars met je hoofd en met je maag. Vooral op het moment dat ik ging vliegen. Het was heel raar. Je moet echt een keer proberen als je een mogelijkheid hebt. Probeer het echt een keertje. Ja, laat me weten hoe je ervaring is. Super gaaf. Morgen komt Sabine Metz. En dat is ook een vriendinnetje van mij. Ze heeft onlangs trouwens ook een tatoeage laten zetten. Echt een super vette. En Mariette is er natuurlijk morgenavond weer. Want die blijft hier dus een paar dagen slapen. En ik ga nu ook lekker slapen. Dus ik wil jullie heel erg bedanken voor het kijken naar deze vlog. Wel het rusten. En dan zie ik jullie morgen weer. Doei doei. Echt een sukkellijn met jouw camera aan, dat ik hem gewoon niet snap. Een fotograaf, maar een sukkel met mijn camera. Ja, dat is het, net die knopjes ergens anders. Ja. Maar hoe kom ik bij het menu? Ja, weet ik veel. Oh, dat knopje staat over, jezus. Oh, er zitten zelfs cadeautjes in. Het is zo lief. Hebben ze die gewoon thuis gemaakt dan? Ja. Echt super lief.